Ik jou benamenles aan de lerarenopleidingen Fries van NHL Stenden. En wij vertalen eigenlijk wetenschap naar uw studenten, zodat die het weer terugbrengen kunnen aan haar eigen leerlingen. Want uw docenten in Wudding, die leerden leerlingen op in zowel het tweede als het eerste graadsgebied. Dus als de Friese stiek net op waarder is, krijgen wij minder input. En waar leert dat daar? Dat is op een duur leren de verschraling van de input die uw docenten krijgen. Aan de andere kant is het ook net zo extreem als het hier is. Want uw lerarenopleiders ben ik alweer academici. Doe ik alweer zelfs aan wetenschap. En ben alweer specialisten in haar eigen gebied. Dus een beetje valt dat nog wel ta. En ik praat over een opleiding Friesistiek aan de campus Ljout. Onderdeel van Universiteit Grains. Wat is de mening daarover van jou? Dat die opleiding eventueel misschien aan de campus Ljout komt. Dat is totaal het wist. Dat moet echt online worden. Ik maar NHL Stenden en de Friese Academie en de Tresor. Maar alle stakeholders. Kan je net samen een opleiding ergens heen zetten zonder dat je daar verder onderzoek naar doet. En als dat komt, dan zullen we nog meer inzetten op gearworking tussen NHL Stenden en de bachelor Fries in Grains, de wetenschappelijke bachelor. Want in feite, het is beide hoger onderwijs. En de diploma's van die wij u delen, aan NHL Stenden, eerste en tweede graads docenten, studenten Fries, die is niks minder waard als een diploma van de wetenschappelijke instelling rug. Maar het wordt wel eens toch dat het was is, want het is net weer. En zou het dan eigenlijk net beter wijzen dat Pigelies uit deze studie er dan komt die in Grains te houden, om te dan een soort studenten binnen en orenstudies en nou, er zullen waarschijnlijk ook meer studenten wijzen die dat als tweede studie dan dwaan willen. Ja, daar ga ik eens een beetje op en dat is zo'n hoopje. En het is vanzelfs, ik weet net hoe makkelijk het is voor studenten die het in Grains studeren, hoe makkelijk die de trein nemen naar jou. Dat zou ik net weten. Ik denk dat het wel een factor is. Als ik zeg hoe dreigend het is om uw studenten naar Grains te krijgen, nou als het oorsom is, dan is dat net makkelijk. Nee. En dit alles, dit had ik invloed natuurlijk op de taal uiteindelijk. Want het Fries moet bevorderen worden, maar dat baat zo net, of wel? Nou, wij werken als onderwijsinstellingen en instellingen die het te krijgen hebben. Dus type in de instellingen is maar al jaar aan taalplan Fries 2030. Dat is rent sinds een jaar is 4 jaar. En de stripje is dat er voor elke een in Friesland of buiten Friesland die dat wil, een onderwijsaanbod is. Van pjut en promovendus. En als er investeren wordt in de universitaire wetenschappen, had het vanzelfs invloed op dat hele Friese onderwijsveld. Maar ik denk wel dat het een betingst is dat je gearworkje met de Friese onderwijsinstellingen en ik met de onderwijsstiepjende instellingen. Je mag net hebben dat het een soort losbluwend eilandse bloed. Want ik de universiteit zal en maatschappelijk instekken moeten. En inspelen moeten op het verlet van de studenten. Want wat wij bij NHL doen is altijd de studenten in het middelpunt zetten. En ik de maatschappij in het middelpunt zetten. Zodat wij een relevantie hebben. Ja, en is de politiek daar misschien ook ontzet om daar dingen in te bevorderen? Of? Nou, er is sprake van een rie van de Friesistiek. En ik denk het zo net meer als logisch wijze als NHL Stenden, zowel opleidingen als ik lectoraat, daar zit in. Zodat wij die gearworking in handen en voeten gaan kennen. Goed, dank voor die taaljochting hierover. En laat ons hopen dat het al jaar slaagt, met name voor de toekomst van de Friesistiek. Ik hoop dat er een heel soort studenten Fries op aankomen. En dat het nou meestal binnen die hele opleiding doen, of een stukje ervan, of een liedse cursus. Dat ken ik bij NHL Stenden, een losse cursus en volg je. Dan, elke is van harte welkom. Dank u wel, Babs. Nog een weekend. Dank je wel.